Goedemiddag, ik loop hier op het veld van SV Urk, waar straks de bekerwedstrijd gespeeld gaat worden tussen Urk en Ajax, een bekertopper hier in Flevoland. Het weer zal prachtig mooi zijn, want het is helder. Vanmiddag was het al natuurlijk prachtig met de zon erbij, het werd zo'n 15, 16 graden. Vanavond bij die heldere hemel koelt het wel vrij snel af. Ik denk aan het eind van de wedstrijd dat we te maken hebben met temperaturen tussen de 9 en de 10 graden. In heel Flevoland zal het helder zijn en dat geldt ook voor de nacht. Hoewel, in de loop van de nacht gaat de bewolking toenemen vanuit het noordwesten en kan het ook wat nevelig en mistig worden. De wind die is zwak tot matig uit het zuidwesten en blijft dat ook de hele nacht. Zo'n paar uurtjes voor de wedstrijd wordt hier in het stadion van Urk nog van alles geregeld. Onder andere het extra licht dat geïnstalleerd moest worden. Achter mij zie je een van de twee kranen waar straks licht in wordt gehangen. En dat licht dat zorgt er dan voor dat de wedstrijd goed te volgen is. Ja, vandaag was het dus een prachtige dag. Morgen is dat heel anders. Die bewolking die er vannacht binnenkomt schuiven, die blijft morgen overdag aanwezig. Sterker nog, die bewolking wordt dikker en er gaat lichte regen en motregen vallen. Het wordt al met al een vrij grijs weerbeeld. De temperatuur krijgt het daardoor ook moeilijker. Het wordt uiteindelijk een graad of 13. De wind die blijft uit het zuidwesten waaien is zwak tot matig en zal in de avond naar het noordoosten draaien. Dan trekt ook de regen naar het oosten weg. Ja, en na de regen van morgen wordt het gelukkig ook weer droog. Donderdag is het nog wel een bewolkte dag, maar het blijft op de meeste plaatsen droog. En de temperatuur gaat alweer wat omhoog, 14 tot 15 graden. En de dagen erna ziet het er eigenlijk weer prima uit. Het is belachelijk zacht voor de tijd van het jaar, want de temperatuur gaat stijgen naar de 16 graden. Misschien wordt het wel op een enkele plek 17 graden vrijdag of in het weekend. Dan blijft het ook droog en is de zon af en toe van de partij. Volgende week gaan de temperaturen wat dalen en wordt het echt wat wisselvalliger. De temperatuur die is vanaf dinsdag, woensdag zo tussen de 10 en de 12 graden. Volgende week dus wat lagere temperaturen. Temperaturen die vrij normaal zijn voor de tijd van het jaar. Vanavond wordt het ook wat frisser met die 9 graden. Maar al met al zal het er hier best wel warmpjes aan toe gaan tijdens de wedstrijd SV Urk Ajax. Ik wens u in ieder geval veel plezier en een fijne avond.